Graspiepers neemt het van een beetje op tegen Dieren. En dat is een confrontatie tussen de nummer 2 en de nummer 3 in deze competitie. En wielst de meeste spelers van de Graspiepers wat omklooid binnen, is het nog wachten op één man. De coach. Waar is de coach? Pas een jel uren voor omvang van deze topper komt de auto met de coach het parkeerterrein oprieden. Wat ben je lid? Ja, het is net weg. Dus we zullen even opschieten. Dan zijn we er wel klaar voor, hoor. Tijd om te praten had coach Falk Lewin amper. Hij maakt gelijk terug voor de wedstrijdbespreking. Iedereen weet wat hij moet doen. Iedereen weet wat er van hem verwacht wordt. Ik vind in ieder geval belangrijk dat gewoon de inzet dat die er vandaag is. Iedereen vecht zich niet alleen voor zichzelf, maar ook voor elkaar gewoon echt helemaal kapot. De Graspiepers willen dit seizoen maar één ding en dat is het kampioenschap. En dus mat er deze middag absoluut woon worden van Dieren. Maar in principe is het een tegenstander die we zouden moeten kunnen hebben. Ja, jullie rijden dit seizoen bovenin mee. Ja. Jullie gaan voor het kampioenschap. Jullie willen graag omhoog. Ja, ik denk dat het niet leuk is om een heel jaar lang tegen teams te spelen waar je gewoon met dubbele cijfers van wint. Maar toch heb je het zelf gedaan, hè? Ja. Jullie hebben er zelf voor gezorgd dat je in deze klasse terecht bent gekomen. Ja, nou, het nog erg is, als je niet oppast, dan blijf je dit jaar ook nog in deze klasse. Er zit dus wel wat spanning op de ploeg. En in de warming-up valt op dat de meeste spelers het vizier nog net echt op scherp staan hebben. Goed, en scoren, afmaken! Komt wel! Valk, het is natuurlijk nog maar de warming-up. Maar dan ging er te weinig bal in. Kijk zomaar, gaat het goed. We zijn wel goed bezig. Gaat wel lukken. Eén nog uitje verdienen, de scheidsrechter! De coach is vol zelfvertrouwen. De spelers hadden er alle vertrouwen in. Dus waar ben wij dan om daar vraagtekens bij te zetten? En, eerlijk is eerlijk, de Graspiepers zetten goed uiteen in deze topper tegen Dieren. Zij dicteren het tempo. Haar 4 wordt het meeste balbezit. En met goed positiespul zorgen ze ook voor een soort gevaar. En dat goede spul van de dragsters smiet ook, en dat is net onbelangrijk, een soort doelpunten op. Bij het skoft zit het maar liefst 4-2 voor de Graspiepers. Coach Lewin wist dat zijn ploeg goed hockeyen kon, maar hij is werkelijk volslooien onder de indruk van wat zijn ploeg hier in Dieren liet. Wat we nu spelen is geweldig. Want dit is zoals we gewoon, iedereen vecht zich helemaal kapot. Dat zie je ook, we zijn veel zeg maar, doortassender in het overnemen, in het afpakken van de bal. Dat doen we veel beter dan zij. Buiten dat we technisch gewoon veel beter zijn. In de tweede helft hetzelfde beeld. De Graspiepers domineren en komen ook weer makkelijk te scoren. Zitten we hier misschien naar een kampioensploeg te kijken? Ja, dat denk ik wel, maar dat is nog heel lang, hoor. Nog 7 wedstrijden hierna, we hebben nog niet gewonnen. Maar goed. Nou ja, het gaat wel goed, maar het is nog niet gespeeld, hoor. Het is nog niet gebeurd. Falk Lewin is nog voorzichtig, maar echt in de zwierigheden komt zijn ploeg net meer. Sterker nog, ze bouwen de vastsprong uit. En de teller stopt pas bij zo'n treien in het vaardiel van de dragsters. Kijk eens. Eventjes de tegenpartij even. Gefeliciteerd. Dankjewel. De Graspiepers winnen mij treien zo'n, dat is knap. En ook een felicitatie wurg. Maar coach Lewin is een perfectionist. En had het naar Ourin vooral nog even over die treien doelpunten. Ik vind het jammer, 3 goals tegen. Dat blijft wel een beetje een probleem bij ons. Dat we af en toe iets te veel tegenkrijgen. Kansloos, helaas. Ja, Als keeper zijnde. Ja, koest niks aan van? Nee, koek net harder. Dat is alleen maar jet. Wie strak, Alleen maar suizen jet. ja, die tweede goal ziet in de pelen. Dus ik dacht van shit, die zit. Wij willen graag een stapje hoger. We zitten nu al 3 jaar in deze klasse en wij horen eigenlijk een klasse hoger thuis. Dus, Ja, je speelt vies te lang op een te leeg niveau. Ja, en het past niet bij onze club. Dus we hebben jaren hiervoor heel lang tweede klasse, daarvoor zelfs eerste klasse gespeeld. Dus daar moeten gewoon weer een stapje omhoog. Het is nou eerst winterstop, maar op 31 maart dan speel je de Graspiepers, de nummer 2, tegen de nummer 1. Scroll het alvast in jouw agenda.